Goedemiddag, daar ben ik weer. Zelfde Play 20, terug met een nieuwe aflevering van Let's Play New Super Mario Bros. Wii. En vandaag zijn we begonnen. Vandaag gaan we beginnen met de laatste aflevering. We hebben nog maar 4 levels te doen. We hebben nog in totaal 12 Star Coins te halen. En dat gaan we allemaal doen in deze aflevering. Want in de vorige aflevering hebben we de helft van Wereld 9 eigenlijk al gedaan. En in deze aflevering gaan we dus niet 3, maar 4 levels doen. Namelijk 9, 5, 9, 6, 9, 7, 8. We beginnen gewoon met 9, 5. Zien we waar we uitkomen. Laten we hopen dat dit niet het gevreesde level is. Want daar heb ik geen zin in om deze aflevering mee te beginnen. Dus gelukkig, het is een ijslevel. Nou ja, gelukkig. Oh, we moeten daar naar boven toe. Wat leuk. Oh, nee! Nog 1 minuut erin. Oh, je blunt, je blunt, je blunt, je blunt. Oh, no. Ah. Oh, no. Geweldig begin van deze aflevering. Geweldig gewoon. Oké, we moeten hier dus gewoon omhoog klimmen. Oké. Geweldig begin, jongens. Echt. Gelijk al 3, 4... Ik weet het nog niet eens. Ik ben zelf wel... Hier, daarom hou ik de deads niet bij. Heel erg simpel, omdat ik ben heel erg slecht in tellen. Mochten jullie dat nog niet kunnen tellen. Dus, natuurlijk, een pinguïn suit. Ik had het kunnen weten. Want wij moeten hier... Oh, you did not. Ik ga gewoon glijden. Ik ga gewoon... Nee. Ik denk, die spant gewoon weer terug, hè, dat gekke ding. Oké, dus. Een compleet ijslevel waar wij even moeten klimmen. Waar ik dus niet zo fan van ben. Want alles is glibberig en glad. En bij het minst of geringste foutje kun je dus zeg maar weer opnieuw beginnen. Want vergeet niet, er zijn hier geen checkpoints. Oh boy, oh boy. Nee. Nee! Screw dat ding! We doen het gewoon zo! Oké. En dan wachten we even. En we gaan hier gewoon door via een walljump. Het interesseert me niet meer. Dit is gewoon erg. Ik bedoel, dit is de eerste level bij de finale aflevering. En ik zit nou al in rage modus ondertussen. I kid you not. Ik zit hier echt al, letterlijk en heerlijk, in rage modus. Oh, dit ja. Nee. Ik moet dat ding hebben. Ik moet die red coin dinges hebben. Want ik weet dat ik hier een pinguïn suit of iets nodig had. Dus. Oké. We hebben dus niet. Kom op. Kom op. Buk van mijn part. Ik weet dat we hier namelijk de pinguïn suit nodig hebben voor de laatste star coin. Ik weet dat dit een hele hassel is met multiplayer. Dus. Maar je moet... Oh, frick. Dat was niet de bedoeling. Ja, dit loopt gewoon anders weg. Dus, wat je moet doen is... Je moet dus... Kan ik niet gewoon veilig op een blokje gaan staan? Dat is dan misschien niet makkelijker. Ik bedoel, een fuzzy die ontdooit weer. Dus, oké. We blijven gewoon veilig op dit blokje staan. En je moet hem bevriezen. En via hem... even kijken. Blijft dat 1 ronde? Ja, dat half. Maar via hem... Dat irritante ding hier ook nog eens een keer. YOLO. Nee, geen YOLO. Oké, ik wil hem halen. Ik wil hem gewoon halen. Dit is zo lastig. Oké, weet je wat? Ik ga gewoon... nee, daar kan ik niet achterop staan. Kan ik die ene fuzzy niet gewoon killen? Ik ga het gewoon proberen. Weet je waar we blijven... Ik blijf gewoon op deze staan. Oké, dus. Wacht, hè. Kom op. Het is een tijdslimiet. Ik denk dat dit de eerste keer is dat ik gewoon problemen ga hebben met de tijdslimiet. En iedereen die zit gewoon van... Zelda, Maya, Stendo is niet zo verder. Spring gewoon op dat ding. Spring er gewoon over, pak die coin en ga gewoon verder. Jullie hebben helemaal gelijk. Nou, misschien had ik dat eerder mogen zeggen. Oké, nou, 1 fuzzy get weg. Touch fuzzy, get dizzy. Ik snap ook niet waar dat ik... nee. Maar ik weet niet dat ik niet kwijt ben als ik maar van dit level af ben. Als ik maar van dit level af ben, dan ben ik blij. Oh, nee. Nee. Ik ga gewoon... Ik spring gewoon hier. Ik krijg gewoon die leven. En ik ben weg hier. Good night, everybody. Ik haat dit ijslevel zo erg. En het is nog niet eens het ergste level. En ja, ik weet het. Meat Boy wordt erger, ik weet het.
Maar ja, dan hoef je niet zoveel te backtracken als je faalt. Tenminste, zover dat ik nou nog heb geencounterd niet. Oké, level 9-6. Oh mijn god, ik weet zeker, dit is hem. Of het is 9-7, één van die twee. Het is één van die twee, ik weet het. Oh, dit is een lava level. Oké, dat valt nog mee. Lava level ging niet zo erg. Oh, dit is met die jump panels, ja. Nou, dit is een beetje platforming. Op zich ben ik niet zo'n noob in platforming. Ik bedoel... Oh, ga jij eens even dood. Ga jij eens even dood. Dankjewel. Wij redden geen Toad. Ik bedoel, dat is de Taulus een taak. Of die speelt zelfs als Toad. Dus die hoeft geen Toads te redden. Die is een Toad. Dus En ik ben dood! Ik weet zeker dat als de Tauler... Ik weet niet of hij dit ziet of zo. De meeste video's ziet hij wel. Dus ik weet niet of hij nou deze ook zou kijken of niet. Maar... Ik weet zeker, die zou nou reageren van... ja, dat krijg je ervan als je dood maakt. Dood. Probeer dat maar eens drie keer snel te zeggen, zeg. Zo, want toen... gaan we dan naar beneden of hoe zit dat? Dat was zinloos. Oké, nou, dan springen wij gewoon heel eventjes... Oh. Zit daar een muur? Poek? Nee? Die poek? Oh, die gaat spijt. Weg. Dus, nee, maar die zou dan gewoon hebben gezegd van, ja, dan krijg je ervan als je Toad afmaakt. Hè? Ja, Toad mag je niet afmaken. Stout, Zelda player. Stout, mag niet. Dus die zou dan gewoon, ja, die zou, ik weet zeker, die zou dan gewoon zeggen. Ik geef hem groot gelijk, hoor. Maar ja, een Toad in dit spel is niet handig. Of ja, in dit level, moet ik er eigenlijk bij zeggen. Dus, alleen ik had wel gezegd dat ik heel erg goed in platforming ben. En dan alsnog falen, dat vind ik eigenlijk een beetje jammer van mezelf. Maar ja, dat zijn... Nee. Dat ligt meer aan die obstakels, zullen we maar zeggen. Oké, dus dan springen we hier. En dan wachten we hier. En dan moet ik hier ook weer even springen. En dan gaan we gewoon niet verder. En jou negeer ik. Want jij bent stom. Oh, dat ding gaat op moffen. Oké. Time it. Oh nee! Maakt niet uit. Ik was vergeten dat daar een lavastroom zat. Maakt niet uit, we hebben het gehaald. Oké, nou, platforming hier, platforming daar. En dit level is ook weer klaar. En we hebben weer 99 levens. Nou, ik weet dat de laatste level niet het vurige level is waar dat ik over zo al een paar afleveringen bezig ben van, oh, daar ben ik bang voor. Dus, ik weet dat het volgende level gaat worden. Ik ga erin met een ijsbloem. Mensen die de deads bijhouden. Succes. Dit level hier staat bekend als het Kaizo level. Ja, ik weet wat Kaizo is. Ik heb een paar keer in reacties gelezen. Maar ik heb Kaizo ook een paar keer gespeeld. Maar dit staat bekend als dit spel is een Kaizo level. Help. Alles lijkt bevroren, maar alles wordt zeg maar ontdooid door onze vuurmakkers. Stop met alles te ontdooien. Douches. Hij gaat niet dood, hè? Stelletje douches. Oh boy. En het leukste is, de power-up die je krijgt is hier ook een vuurbloem. Geloof me, dat wil je niet. Je wil hier geen vuurbloem hebben. Je wil hier absoluut alles wat met vuur te maken heeft, wil je van weg blijven. Want je vuurballen, die blazen ook nog... Oh, dit wordt echt een ramp. Je vuur... Blijf jij gewoon... Oké. Hij blijft dus gewoon schieten 3 keer. Gewoon. Erf. Het enige wapen wat je hier krijgt is vuurballen. Vuurbloemen, vuurballen, whatever. Alles heeft met vuur te maken. Deze dingen die je hier ziet worden Goomba's op het moment dat je ze raakt met vuur. Je vuurballen, die stuiteren. Dus op het moment dat jij een vuurbal hier per ongeluk afschiet... Ik zat daar vast. Op het moment dat jij daar dus een vuur... Ik zit daar weer vast. Jullie zijn gewoon een muur van vastigheid. Op het moment dat je dus een vuurbal af zou vuren, dan bounce die zo. Nee. Oh boy. Niet naar mij schieten. Goed zo. Op het moment dus dat je dus even die klote beest hebt. Oh boy. Deze is ook zo irritant. Dan moet ik hier wachten.
Schiet hier gelijk op. Schiet hier gelijk op. Alsjeblieft. Jongens, daarachter wordt nou een platforming onmogelijk gemaakt. Oh boy. Oh boy. Nee. Ik ben zo screwed. Ik ben zo screwed. Of niet? Oké, blijkbaar niet. Ik haat dit level. Ik haat dit level zo erg. Ik ga screwed. Dit is nog niet te doen als je geen vuurpower-up of star-power-up of iets hebt. Te veel shizzle gaat hier tegelijkertijd op. Ik weet niet meer. Oh, waarom speel ik dit level? Waarom? Ik speel ook liever Super Meat Boy. Hier. Als ik dat niet zie. Als ik het daar niet zie. Misschien dat ik het dan wel kan halen. Misschien nog één keer. Oké. Ren. Maakt niet uit, ren gewoon. Nee. Oh, hier. Dank je. Nee, ik was zo dichtbij. Oh, no. Damn. Oké, spel. Daar kom ik toch nooit... Nee. Damn. Oké, please. Ah! Yes! Ik ben klaar met dit level. Ik hoef dit level nooit meer te doen. Yes! Oh, yes! Oh, ik haat dit level. Oh mijn god, ik haat dit level zo erg. Oh mijn god. Ah. Ik haat dit level. Ik heb al mijn sterren daar gebruikt gewoon. Ik haat dat level. Oh mijn god. En dan denk je dat het laatste level moeilijk gaat worden. Ik neem jullie mee. Ik kan dan eventjes gewoon op adem komen. Mijn slotwoordje ook gelijk zeggen. Nou ja, het slotwoord dat zit sowieso in de credits. Maar dit is één grote coinfestijn. Dus hier hoef je nergens bang voor te zijn. En ja, ik weet het. Er zit een toad in dit spel. Die zit daar. En Toad kan het mooi bekijken. Ouija. Oké. Het is een sidescroller vol met fuzzies. Maar om dit level nou moeilijk te noemen met vergeleken de hel waar we net doorheen zijn gekomen, nee. Heel veel Waluigi-symbolen hier. Ik vraag me niet waarom, ik zou het niet weten. Heel veel levens hier ook. Alsof dat ze weten gewoon dat je... Ik weet niet hoe vaak dood bent gegaan net. Oh, jij raakt mij. Wat grappig. Oké, even kijken of ik hier iets kan pakken. Nee. Boing. Mij maakt niet uit wat eruit komt. Ik bedoel serieus. Zit hier iets in? Mini! Waarom zou je mini hier willen worden? Oké, ik wil... Nee! En nog ga ik in het makkelijkste level dood. Oh, ja, dat was eigenlijk de checkpoint daar. Mijn excuses, ik zat heel eventjes van, waar was het ook alweer? Maar dat was daar inderdaad, bij die P-switch dat ik mini was en geraakt werd op een hele domme manier. Daar zat de tweede Starcoin, zoals jullie zagen. Sorry, ik ben aan het opnemen. Ik ben daar niet geconcentreerd bezig. Ik ben wel geconcentreerd bezig, maar jullie snappen wat ik bedoel. Oké, nou, Gigabill, kom er maar in. Hallo. Deze coins die duiden dus aan, ik weet niet of daar echt een aparte naam voor is voor die dingen, maar ze staan bekend als Gigabills, denk ik. Ik zou het echt niet weten.
En die zijn nogal groot. En ik heb echt serieus dat... Power-upje had ik eigenlijk echt nodig. Maar dat maakt niet uit. Oké, nog een keer een power-up. Deze gaan eigenlijk ook best wel snel! Dus ja, die... Bonsai-gasties, die zijn nogal snel. Dat wou ik net zeggen. En nogmaals, dit level ziet er nou heel moeilijk uit, maar is het absoluut niet. Ik laat het helaas moeilijker zien als dat het eigenlijk is. Dus je kunt aan de vorm eigenlijk precies zien wanneer en waar dat er een gigabill, ik weet niet hoe dat heet, large bill, bullet bill, XL, hoe dat je ze ook wil noemen. Je kunt perfect aan de vorm zien waar dat ze zeg maar zouden komen op het moment dat je ze gehaald hebt. Jij kreeg nog eventjes het pleziertje mij te... Waarom ook niet? Je kunt precies zien waar dat ze komen. Echt geen moeilijk level. Vergeleken met 9-7 is dit echt een priest, een walk to the park. Echt super makkelijk. En zoals beloofd, you have collected all the star coins in world 9. You have now collected all the star coins in every world. Nou, ik had jullie nog beloofd, in de reacties werd dat gevraagd of ik ook alle kanonnen zou willen laten zien. Nou, het makkelijke bij de kanonnen is, op het moment als je er één hebt gezien, heb je ze allemaal gezien. Maar als ik me niet vergis, is het required voor 5 sterren om alle kanonnen ook te hebben gehad. Het enige wat een kanon is een kleine, hele kleine stage. Ze laten zien naar welke wereld dat je naartoe warpt. Deze warpt ons naar wereld 5. En op dat moment zie je dus ook gelijk... Poef! Komen we dus uit de wereld 5. Ik ga heel eventjes kijken of het nou zo is dat we dus inderdaad alle... levels echt, of al die kanonnen ook echt moeten doen. Dus ik ga heel eventjes naar het titel om te kijken of we nou al de 5 sterren hebben. Zo ja, dan hoeven we niet meer kanonnen te doen en dan neem ik jullie gelijk mee. Dus ik zie jullie in een seconde. Oké, het blijkt dus inderdaad dat we echt elk kanon moeten gaan nemen om die 5 ster te gaan krijgen. Dus ik moet echt eventjes langs alle kanonnen. Dus toekomstige ik heb je lang niet meer gesproken. Maar maak hier alsjeblieft even een snelle montage van. Hartelijk bedankt! Zelfs in de... Zelfs op het moment dat je denkt dat het klaar is, krijg ik nog een death. Dankjewel, spel. Dankjewel. En ik weet het, ik had een ster kunnen gebruiken, maar ik heb geen sterren meer. Oh. You've completed everything in New Super Mario Bros. Wii! Leuk! Je moet echt al die kanonnen af. Ik vraag me echt niet waarom dat ze dat hebben besloten. In de latere games is het ook gefixt, maar je moet gewoon in elke wereld moet je gewoon echt langs. Dus als ik nu naar de titlescreen toe ga en ik zeg op oké. En ik ga naar onze save file. Hebben we 5 sterren. Dames en heren, ik ga het afronden in de credits. Dus die heb ik al eerder op moeten nemen. Aangezien dat komt op het moment dat we pauze hebben heel erg verslagen. Dus mocht het niet heel erg mooi aanlinken, mijn excuses daarvoor. Maar volledige ik mag het hier overnemen. 100% we hebben het gehaald. Dus volledige ik, neem maar over. En serieus, wereld 9-7 was een pijn in de... Nou, we hebben het dus voor elkaar gekregen. Alle 5 sterren op New Super Mario Bros. Dat was leuk, moet ik heel eerlijk zeggen. Dus, nou, ik moet zeggen, ik vond het een hele leuke let's play om te doen. We hebben veel leuke momenten gehad, we hebben veel grappige momenten gehad. We hebben weer leuke throwbacks gehad voor,
oudere Let's Plays die we eerder hebben gedaan. En ja, ik vind het ook heel erg leuk dat je hier gewoon de credits kan mollen. Dus nou ben ik eigenlijk een beetje geneigd om alvast te zeggen van de hint voor de volgende Let's Play. Maar ja, waarschijnlijk is deze hint zo erg makkelijk dat jullie het al gelijk weten. En dan krijg je waarschijnlijk een comment spam van hier te beginnen dat wij weten wat de volgende Let's Play is. Dus ja, de hint is inderdaad, het wordt touwtijd. Ik ben bezig met Meat Boy zoals jullie weten, maar ik heb nog een spelcadeau gekregen. Mocht je het dan nog steeds niet weten, ik heb er al een videootje van gemaakt wat eigenlijk een beetje faal is geweest. Het spelletje heb ik toen gedaan als... Die heb ik toen zeg maar heel erg veel in mijn vrije tijd zitten proberen te spelen van... Ja, ik had hem toch cadeau gekregen, dus ik wou hem toch een beetje meer tijd geven. Toen bleek het een heel erg leuk spel te zijn. Toen is er ook gevraagd of ik daar een Let's Play van ga maken. Ondertussen weten jullie het wel, het ruimt op bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ja, zoiets. Terug over nieuw Super Mario Bros. Ik vond het een heel leuk spel om te spelen. Ik moet wel zeggen, die laatste werelden die zijn... ik weet nog niet eens hoe dat is gegaan, want ik zit hier nou al bij de credits. Terwijl dat ik die eigenlijk oorspronkelijk moet doen. Maar mijn editor die zet het namelijk op het einde neer. En daarom werkt het heel erg goed. Ik zou het ook niet weten. Dus, ik weet niet wat hun... Waarom dat hun zo spastisch aan het... Oh ja, hun dans op de muziek. Hartstikke leuk. Dus, ik moet zeggen, het is nou niet echt een van mijn favoriete Mario's. Maar ik vind het wel mooi dat dit spel een beetje, zeg maar... dichtbij kwam weer in hoe dat Mario 3 eigenlijk in elkaar zat. Met de world selection, met de items die je kon vinden. Alleen wat ik heel jammer vind is dat Mario 3 had heel veel verschillende items. En heel veel variatie. Elk item was hetzelfde, maar... alle items waren anders, moet ik zeggen. Maar hier vind ik de items een beetje hetzelfde. Ik bedoel, het enigste wat dus zeg maar verschillend is, is je hebt 3 categorieën. Want de mini mushroom die gebruik je bijna niet, laten we eerlijk wezen. Dus ik vind die een beetje zinloos. Je hebt je standaard fireflower. Ik moet zeggen, de penguin suit vind ik eigenlijk praktisch hetzelfde als de ice flower. Het enigste is swimability. Maakt er dan een frog suit van, zoals we in Mario 3 hadden gedaan. Dat het echt zo'n eigen aparte game heeft. Dat vind ik eigenlijk jammer. En net zoals de... je hebt dan de vuurbloem. Propellerhoed vind ik wel mooi. Ik bedoel, dat is een beetje als Tanuki Mario. En in andere Mario games hebben ze dan wel andere pakjes gedaan. Daar zal ik het ook zeker over hebben op het moment als ik zo'n Let's Play ga doen. Dus, ik vind, ze hadden wel wat meer met de items mogen doen. Dus, alright, including the copyright of game, scenario, music and program is reserved by Nintendo. Oftewel, met andere woorden, alles wat jullie hebben gezien in deze Let's Play is natuurlijk gemaakt door Nintendo. Behalve de audio-commentaar, die is gemaakt door Zelda Play. En de knopjesdrukker, daar ben ik ook. Maar het spel is gemaakt door Nintendo. Dus ik hoop dat jullie dit een hele leuke Let's Play vonden. Ik dank jullie voor het kijken. En ja, daar hebben we dus de koepelings die nog steeds eigenlijk een beetje buikpijn hebben of zoiets. En nog steeds denken bij hun eigen van screw it. Bowser Jr. Een slavendrijver. En zegt dat je dus zeg maar dat ze Bowser moeten helpen. Had ze het niet beter de andere kant op kunnen douwen? Ik bedoel, daar breekt hij zijn nek nog. Overkill match Nintendo. Maakt niet uit. Hartstikke leuk gemaakt. Dus, voordat jullie gaan vragen wanneer weer een nieuwe Mario game, jullie weten, er komt variatie in mijn spel. Dus, nou komt Wereld 9 pas tevoorschijn. Het slaat helemaal nergens op. Dus, Progress is 70. We gaan nou terug naar het... Dat hebben jullie al gezien. Dus, een beetje raar opgenomen, maar dat maakt niet uit. Dus, ik dank jullie voor het kijken naar deze Let's Play. Ik hoop jullie natuurlijk allemaal te zien in de volgende Let's Play die maandag weer van start zou gaan. Aankomend weekend gaan we natuurlijk weer verder met Super Meat Boy. Wat jullie gevraagd hebben, dus... ik hoop jullie dan allemaal te zien. Ik dank jullie... Oh, ik denk dat er gebeurt er nou. Nee, ik hoop jullie dan allemaal te zien. Ik dank jullie voor het kijken. Heb je een leukste momentje van deze Let's Play? Laat het natuurlijk weten in de reacties als je daar de tijd voor hebt. En tot dan. Dit was Zelda Play 20. Doei! En dank jullie wel voor het kijken. Laat een like achter. Dan moet je dat je daar de tijd voor hebt. Dag!